Baby, laat me voorop stellen dat je me erg gelukkig hebt gemaakt. Jouw manier van liefhebben sluit naadloos aan bij mijn behoeften. Maar dit, tussen ons, moet stoppen na vandaag. Ik ben kind van de samenleving. En de samenleving heeft gesproken. Het zegt te verkeren in crisis. En onze interraciale relatie is olie op het vuur. Ik durf het bijna niet te zeggen. Maar ik heb ook spijt van ons vrije. Alle keren onveilige seks riskeerden wij het homeopathisch verdunnen van de boreale bevolking. Het exemplarisch blanke, waar jij onderdeel van bent. Zo weet ik nu, dient kosten wat het kost geconserveerd te worden. Voordat er niets meer van jullie overblijft. Ik weet dus niet zo goed wat je moet met mij. Mijn modderbloed is een aanslag in jouw aderen. Mocht het zover gekomen zijn dat we een vreemdeling ter aarde hadden gebracht. Het kind zou een misdaad zijn. Zulke misdaden zijn al in veelvoud begaan in mijn familie. Zo heb ik 2 zussen met een Nederlandse vader en beide een Antilliaanse vriend, waarvan ik 6 neefjes en nichtjes heb die nooit zullen thuishoren in dit straatbeeld. Want dit is Nieuw Jeruzalem. Gebouwd door een blanke god voor een blanke man en vanuit zijn rib voor de blanke vrouw. En jij en ik, schatje, passen niet in deze exegese. Dus laat me gaan. Laat me gaan. Het vervloekte Kanaan is mij en mijn naaste toebedeeld als thuis. We dragen het brandmerk van de verworpenen der aarde. En na vandaag zal ik zonder tegenwicht terugkeren. En jou, lieve schat, wens ik veel succes. In deze verrotte samenleving.